schwendelaars, postzegelverzamelaars, omhelsting dat je er staat. Vuile oplichters dat jullie er zijn. Gooi je er wat in en dat komt er maar helemaal niks uit. Stront voor gedank. Hallende verdammenis. Wat is dat nou weer? Vuiligheid, vuilspuiters, viesnekken, postzegelverzamelaars. Wat een vuiligheid hier. Zeg maar verdienstklopper. Heb jij niks anders te doen om hier last? Gewone burgers lastig te vallen. Terwijl daar wordt ingebroken. Waar kan je niet uitkijken? Zie je nog niet dat ik bezig ben? Help, help. Vijfde kop! Slaap lul! Kerel, ben je helemaal gek geworden, zoveel stoom? Je denkt toch zeker niet dat het water op mijn rug groeit, wel? Hou wat de verdammenis! Daar heeft die puistenkop met mijn wagen naar de verdammenis geholpen. Idioot! Puistenkop, je bent ontslagen! Ja, maar gaat dat toch aan je werk, lui wammes? En maak dat die boekhouding prima in orde komt. Anders zwaait er wat voor jou hier. Potverdomme, wat is dat nou weer? Wat is er hier gebeurd? We zaten een paar otters in de machine. Hier, idioot, dat zal je niet bang kosten hier. Puistenkop! Vertegenwoordig vuile idioot. Puistenkop, slappe kaffer. Man donder je lap. Die brievenbus is trouwens nog op meteen gevallen ook. Tot ver in de omtrek hebben ze die wind van u kunnen horen. En donder nu op en scheer je weg, bal gehakt. Helden de verdommenis, grote goden. Stank voor een dank met je Belgische uitlaatgasten. Oplichter, viespeuk. Oh, je Belgische bal gehakt. Wat zal ik je wel betaald zetten? Dat komt je wel pas van pas. Kop dicht. Oh. Ik was aan het liften. En dat is voor een man in mijn positie het ergste wat hem kon overkomen. Geen uitvlek, balgehakt, over de tent. Ah, dat is enkel voor mensen weggelegd. Van mijn kaliber. Balgehakt. Open hier. Duivel hier. Hé, hey, oplichter. Net hashe. Idioot. Kom erop hier. Mooie oplichter. Ha. En hier. Godslasteraar. Ingenuit, schutblad. Zien jullie dan niet dat ik met mijn comeback bezig ben? Au, hurken. Stuur eruit. Ha, oplichter. Nou, gehakt dat je er bent. Ha, hier, waar jouw eerst is. En of hier nog wel eens binnen te komen. Wat dan ze? Elke verdoemenis. Wat is het hier voor een bedoeling van lichtbereed? Stel maar op, praatjes maken. Vooruitkamer. Nou, gehakt. Oplichter, mooie stuk vetpudding, daar is dat publiek hier helemaal niet van gediend. Van die ongekende smerenrij, die rijmste vuilakkerij. Heb je dat nou nog niet begrepen? De kranten stonden er volle van, tot zelfs in België sprak me daar schande van. Hé, hey, onheilsprofeet, kan je niet uitkijken? Uilskuiten, wat is dat hier voor een rotherrie? Is dat soms hier met die stamppot inbegrepen? Zit ik hier op mijn gemak mijn stamppot te eten en dan, zo barend. Zeg je nou de rokers wat? Hoppala gehakt! Zeg, mislukte Caruso, bal gehakt, wat doe je eigenlijk hier met je drollenvanger? Barend, hou alsjeblieft op met dat geleuter! Moet dit zoontje soms het decor uitbeelden? Mens, zeurt toch niet met je kerstfeest? Dan heb je eindelijk een boom en dan is het zeker weer niet. Wat is dat niet voor een bedoeling? We zijn hier niet gekomen om naar uw smerige praat te luisteren. Heb u ballen? Ja of nee? Maak dat je de studio uitkomt. Lek, hak bal. Net zal gedurfd, maak dat je de studio uitkomt. 1, 2, 3. Bal gehakt, gehaktbal, bal gehakt. Net zal gedurfd. Wat is dat? Wie heeft u toestemming gegeven om een sigaar op te steken? Bah, bal gehakt. Wat doet u daar? Wat heb ik? Heb u toch niets gevraagd? Maak dat u wegkomt. Geert u de studio uit. Ga u weg, ik heb u helemaal niet opgebeld. Maak dat u wegkomt. Au, hou het voor een dommies. Hoezo staat er niet zo'n dom te suffen, bal gehakt? Doe liever iets! Want dat je nog zo'n grote bek op durft te zetten en nog praatjes maakt bovendien. In plaats van een gepast excuus aan te bieden. Nog één woord of ik schop je eruit. Ik kan tenslotte niet alles over mijn kant laten gaan. We zitten hier midden in een show en die komt u hier een beetje met die onzin. Bah! En het maakt nou dat u wegkomt. Gaat u liever weg.